Meisjes achter kaartjes en ze zijn ook super slap. Maar het is zo logisch wat ze eten, babypap. Jongens willen één ding en dat is de boeken stieren. Zij noemen het stoependag, maar wij noemen het kieren. Luister niet naar vooroordelen, daar heeft niemand toch wat aan. Een enig kind kan niet goed delen, meisjes moeten altijd slaan. Ja, zo zijn er nog wel 100 die je zo bedenken kan. Maar daar wordt toch werkelijk geen mens een stukje beter van. Meisjes zullen enkel over lippenstift praten. Dat is net het onderwerp wat wij het meeste haten. Jongens hebben geen gevoel en worden nooit volwassen. Daarom moeten wij ons hele leven op ze passen. Luister niet naar vooroordelen, daar heeft niemand toch wat aan. Een enig kind kan niet goed delen, meisjes moeten altijd slaan. Ja, zo zijn er nog wel 100 die je zo bedenken kan. Maar daar wordt toch werkelijk geen mens een stukje beter van. De ene is een Hollander, de ander is een Turk. Of je nu een broek aan hebt, of juist een mooie jurk. Of je nu op 80 bent, of 20 of nog 11. Iedereen is wie jij is, dus blijf gewoon jezelf. Luister niet naar vooroordelen, daar heeft niemand toch wat aan. Een enig kind kan niet goed delen, meisjes moeten altijd slaan. Ja, zo zijn er nog wel 100 die je zo bedenken kan. Maar daar wordt toch werkelijk geen mens een stukje beter van. Luister niet naar vooroordelen. Goedemiddag allemaal en welkom bij een nieuwe aflevering Doggert voor die dwarp uit Lippenhuizen. U heeft gekeken naar de rap Vooroordelen uit de musical Hippie Hotel. Deze is gebracht door groep 8 van de basisschool De Vlecht. En u kunt zien vandaag dat zij een plek verdienen in het nieuwe multifunctionele centrum. Nou, zeg eens maar kreeg, wat klonk dat mooi. Wat een soort mensen net weten, dat hier op uw Liphuisterheide een paar mensen wennen, ja als van voor de oude ijstijd is maar, die het een oerinstrument bespelen. En dat klinkt toch tot op het bot. Zo mooi. Ze binnen een beetje skrutten, net iedereen koos zijn boeken. Wij wel, ze zitten hier tussen het publiek, stiepen van de vrouwen van nu, maar wat ouders, en die onder stiepjaar. Geniet je ervan. Prachtig, prachtig. Ik weet niet wat je me van vond, maar ik kreeg er piekenvel van. We gaan nou over naar orenkunst.
kunst van Wilke de Jager. Onze Liphuister kunstenaar. Die houdt net alleen nog les in illustraties en schildering. Dat doet ze ook. Maar dat ken ik ook fysiek. Ze kunnen bij jou op locatie komen. En wij dachten, nou, als de band nou een tourtekening maakte, dat wordt een hele tour. Wij vregen je Wilke. Nou, en hoe ze dat in had, dat jij jou nou even. Ja, Wilke staat bij mij. Welkom Wilke in de uitzending. Goedemiddag. Ja. Jij bent met de kinderen heb jij kunst gemaakt. Wat heb je gedaan? Voor elke groep heb ik een soort materiaal uitgezocht die het beste bij de leeftijden past. En het thema was de Watertoren van Lippenhuizen natuurlijk. Dus zodoende dat er hele mooie schilderijen Zijn ontstaan. En wat voor materiaal heb je allemaal gebruikt? We hebben voor groep 1 en 2 Ecoline en Wasco. Groep 3 heb ik scheuren en plakken. En voor 4 en 5 heb ik pastelkrijt. En 6, 7 en 8 zijn wij op locatie bij de Watertoren zelf wezen tekenen. De kinderen hebben zelf de Watertoren nagetekend en op school uitgewerkt met bijvoorbeeld Oost-Indisch inkt, acrylverf, aquarel, acryl, kleurpotloden. Maakt niet uit. Nou, Zodat geweldig. elk kind zijn eigen materiaal en kunnen kon laten zien. Ja, zullen we eens even kijken? Want ik ben na deze woorden natuurlijk enorm nieuwsgierig geworden. Hoe heet jij? Birgit, Birgit, wat heb jij gemaakt? Oost-Indisch inkt. Oost-Indisch inkt. En waarom heb je Oost-Indisch inkt gebruikt? Dat past mooi hierbij, het is lekker strak. Kun je mooie strakke lijntjes van maken? Nou, ik vind het prachtig hoor. En hoe heet jij? Victor? Victor, je hebt ook prachtig ding gemaakt. Vertel eens even. Nou, ik heb nog wat verf gedaan. Wat voor verf heeft Victor gebruikt, Wilke? Volgens mij heeft Victor acrylverf gebruikt. En ging dat goed, Victor? Of heb je ook wat op je kleding gemorst? Nou, niet echt. Nee. Wel op de tafel. Nou, gelukkig kan je die aanvegen. Hey, hoe heet jij? Julian? Julian, wat een mooie naam. En wat heb jij gemaakt? Watertoren? De Watertoren. En hoe heb je dat gemaakt? Met een kwastje? Nee. Nee, met een potlood. Nee. Ook niet. Hoe heb je het dan gemaakt? Met krijt. Met krijt. Oh, ik vind hem erg, erg mooi hoor. En dan gaan we even naast jou kijken. Angela. Zo, ik ken jou hè? Ja. Wat heb jij gemaakt? Ik heb hem met Oost-Indisch inkt gedaan. En met verf. Ja, en waarom heb je zo'n mooie blauwe kleur gebruikt? Omdat dat de lucht is. Oké, en mooie bomen eromheen. Ja. Ja, vond je het leuk om te doen? Ja. Oké. En dan dit meisje. Hoe heet jij? Daniek. Daniek. En wat heb jij het van gemaakt? Pastelkriet. Pastelkrijt. Oh, geweldig. Wat is zo mooi aan pastelkrijt dan? Je moet eerst tekenen en daarna kun je het uitschummen. Kun je het een beetje vager maken misschien? Ja, nou, ik vind dat je hem prachtig gemaakt hebt. Maar wat ruik ik? Ruiken jullie dat ook? Ik ruik iets lekkers. Ja, dat kan wel kloppen, want ik steen in jongen het grootste eetbare schilderij. Nou, mij me even zien wat dan plaats je net. Schutteren er net lekker uit. Hij is net alleen de grut. Hij roept ik heerlijk. Jongen, wat zit dat er geweldig uit. We gaan juist in de dijfilm al even jongen hoe je hem dat maken gaat. En ik heb begrepen, dit is een soort voorproefje van iets wat binnenkort kwam. Dat je willen een cakemeisje van 3 kilometer lang, had ik begrepen. Dat... Wij net alleenig, hè? Daar heb je een hele protte meisje voor nodig. Volgens mij alle talenten uit Lippenhuizen die mij elkaar in het nieuwe multifunctionele centrum zitten willen. Die doen er alle keer aan mij. Geweldig. En aan het eind van de uitsturing krijgen we er alle keer een hapje van. Maar we moeten nou heel snel over naar de dijfilm. Maak het voor de schoolband van De Vlecht. Hey jongens! Hey, zullen we maar ook wel naar de Wettertour? Wat is nou weer bedacht? Waarom moeten wij naar de Wettertour? We willen alle schilderijen nog zien verkeepje. Alle bij moeten wel het naar je squallenshit doen. Hebben jullie hem dadelijk naar het les naar alle oren ben nog? Ja, dat doen we! Jongens en famkes, ga je mij naar de Wettertour? Wat doen we dat dan? We gaan er een kunststukje te helpen. Eerst mij schietsen. Ja, ik en mij. Ken je met mij? Ja,
Waar zullen je hem hennen? We gaan naar de wettertoer. Wat ga je hem dan? We zullen een keustukje uithalen bij de wettertoer. Wel goed uit jij, hè? Dat doen we. Ja, dat doen we. Wat gaan we eens We doen? willen de schilderij nog voor een proteïelse keepje. Oh ja, dan moeten we deze schilderij promoten. De mensen moeten weten dat we op de website bieren kennen op deze Oh, kunstwerken. dan is je wat voor deze huis kwallen. Voor het multifunctioneel centrum. Ik ga de kaart van het stek. Zetten we hier de schilderij in zelf? Ja, en daarna maakt ze van mij zijn arm een levend kunstwerk. Nou, dit zijn de laatste. Dat hebben we mooi in. We zetten ze hier down. Nou, prachtig net. Wat een mooie film. We hadden dus net alleen een mooie schilderijen van uw wettertour op de website. We hebben een groot schilderij en nou krijg ik in de film, hij en ik, het grootste levende schilderij, jong. Geweldig, geweldig, hartstikke mooi. Sjoch ze nou nog even op uw website. Doch het voor in warp, turfkelippenhuizen.nl voor al uw acties om het nieuwe MFC mogelijk te maken. Want ja, dat verdient wel wat aandacht. Wij gaan nu oer naar een poppenkast. Ja, ik ga er maar even voor zitten. Ik ben thuis, even lekker op de bank. Skun uit, ga er maar lekker voor zitten. Want we gaan nu zien naar de poppenkast van Gitta. Mijn muziek op de accordeon van Jan Ament. Geniet je ervan. Komt-ie. Ja. Hallo jongens! Hallo! Waar zijn? Hallo! Oh, dit is geweldig! Prachtig allemaal! Maar we zijn hier gewoon in ons eigen dorp, zie ik. Ja, en dan kunnen we gewoon overstappen op gewoon Fries praten. Oh, wat vind ik dit gezellig, jongens. Wat hebben jullie een mooi feest gemaakt. Ja, en we gaan het nog een beetje gezelliger maken. Want, kunnen jullie allemaal klappen? Nou, in de hand, hè? Ja, de keer weer. Hey, kennen jullie vrouwtje Katrijn, hoor? Zo. Hey, Katrijntje, kom eens even, poppendijntje. We kunnen hier gewoon praten in Fries, hè? Je hoeft net scruten te wezen. Zullen we hier even roepen, jongens? Dan tel ik tot 3. En dan roepen we. Au, praat. Goed, dan praten we dat dan. 1, 2, 3. Katrijntje! Has meer roepen? Natuurlijk had die roepen, jongen. Maar het is even zien wat een feest. Oh, wat gezellig alle jaren. Ah, hoi, ik ben er ik maak er even wezen. Wat gaan we doen? We gaan douchen en klappen. En weet je wat? Ik ben al een keer bij hem best, hè? Ja, maar je grutte bichtjes. Ja, Poppentheater had een voorstelling doen. Maar nu kunnen we er niet z'n bichtjes vrijen. Rob Stoe in, dan roep ik in. Ja, goed, dan roep ik in. Bichtje, kom dan. En dan jagen wij vast voort. En dan zullen hem al die meid waan kennen. Nou, dan gaan we, hè? Bichtjes, kom dan. Ja, en dan komen ze allebei. En dan wordt er weer vol meid waan, hè? Want dat is vooral leuk. Dat vinden zij ik heel leuk. Ja, nou, hoi. Wist nou, ik woon net alleenig. Dat wist nou, ik woon net alleenig. Oh, nou ben ik bang. Als ik alleenig ben, dan word ik net alleenig. Ah, wist nou. Wie? Ja!
Geweldig, geweldig. Die Jan en die Gitta, die kennen er wat van. Iedereen die mij alle op de bank. Wij staan hier naast het grootste Ietbure schilderij. De laatste hand wordt er online, staat je zeggen. Er zit al volle met kleur in. Dat is prachtig gewoon. En wij krijgen er straks een stukje van. Oh, heerlijk. Helaas zit deze dag van de squallen er haast op. Ze hebben dat er net alleen nog leert en schreeuwen wordt, maar dat we ik samen muziek maken en keuswerk maken en dat we samen dingen delen kennen. Dat gebeurt ook als squallen. Ik kreeg er in ieder geval een heel mooi, warm gevoel van. Ja. En nu heb ik begrepen dat het mogelijk morgen warm wordt. Dat we dat krijgen. Ja, nou, je kan het warm krijgen vanmorgen, want morgen hebben we het over sport. En er komt een wereldberoemde liphuster morgen. Maar wie dat is, dat verklappen we nog niet. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken en tot morgen. Goed. Ja. Als we nog een stukje krijgen. Nee, dat mocht niet. Het lijkt me wel heel erg lekker trouwens. Ja. Hij is er een stukje iets. Oh, dat lijkt me heel Nou, en erg. Jordi. Heerlijk. Kom eens proeven, kinderen.